Herkenbaar? Een smartphone die niet doet wat jij wil? Soms lijkt het digitale leven best ingewikkeld. Gelukkig sta je er in Veurne niet alleen voor. Bij de DigiDokters kan je terecht met al je digitale vragen. Groot of klein, eenvoudig of wat ingewikkelder. Van smartphone en computer tot apps, e-mail en online diensten. Onze DigiDokters nemen de tijd voor jou. Ze luisteren, leggen rustig uit en zoeken samen naar een oplossing. Stap voor stap, op jouw tempo. Kom gerust langs bij een DigiDokter in jouw buurt. En, help jij zelf graag anderen op weg naar de digitale wereld? Heb je wat geduld, een luisterend oor en zin om jouw kennis te delen? Dan ben jij misschien de volgende DigiDokter van Veurne. Meer info vind je op www.veurne.be/digidokter.